Dit is het begin. We willen u trakteren op een grandioze show. Je zit nog hier om u te amuseren. De lach die krijg je van ons cadeau. Hein, heel veel hein, hopeloos. En geloof me dat je bent een ganse eeuw. Gij den vogel vlug voorbij. De gooie leeuw met een beetje nostalgie. Jo, jo, jo. Leef lu. Het spel kan nu gaan beginnen. Want iedereen staat voor u klaar. Ik hoop dat ze nu alles kennen. De tijd vooraf was waar het wordt. Hein, heel veel hein, hopeloos. En geloof me dat je bent een ganse eeuw. Gij den vogel vlug voorbij. De gooie leeuw met een beetje nostalgie. Jo, jo, jo. Een ganse eeuw. Gij den vogel vlug voorbij. De gooie leeuw met een beetje nostalgie. Jo, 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 een ganse eeuw. Gij den vogel vlug voorbij. De gooie leeuw met een beetje klonerie. Jo, jo, jo. Dag meneer, ik ben Miep van de Piep. Hallo, hallo meneer. Waarom zit hij zwans niet? Meneer, meneer, ik heb buikpijn mee. Boeken, zonder dansen. Of ben ik soms te vreugd? Ja, want mijn moeder zag altijd Miepje. Zo noemde ze mij meestal. Lief, hè? Miepke, jij was als baby al zo bij de tijd, wa? En ze had gelijk.
Want volgens mij ben ik nu een eeuw tevreden. Zien moeten. Cher Jean, wel sticht mich dan eens eventjes uit de factuur helpen. Alweer dan de barones, dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Pourquoi? Wieso? Dat is toch niet difficile? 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 Geen route automobiel. Met de zoonlepel drinnen en met de verlosstand roet. Kom ik toch een keer een fatsoenlijke keer. Parbleu, Jean. Dat wil ik niet gehuurd hebben. Allee, nu help ik eens een hennetje. Ja, wat is hier een eentje? Geef toch dat net nog die tube. Messing, dat is geen Frans. Nee, dat zal wel. Maar de heft op de hoofd zit hier die Bruno op. Sappen moeten zijn vastgeplekt. Messing, wat is er nu? Of in de straat zonen lekker zodat je geen voelreus in genoeg woont. Nou zeg, dat vind ik toch wel een beetje overdreven. Dat deed zelfs de chauffeur van net niet. Zeg, mon bagage, mijn kalbassen. Een vol bagage, vol kalebassen, dat zie je niet. Vol karamel. Krabaan, ik heb niet met pas getrokken. Jean, tu es méchant. Ik meen, mijn bagage en mijn kalbasjes, die had ik hier daar in de Lion d'Or. Dat had ik ook hier. Oh wie, maar wie? Kom toujours, Jean. Zo wie altijd. Ik pak 2 kuffertjes in de hennetjes en 2 kalbasjes onder de hennetjes. Ja, madame de baronet. Weer zijn hier een munt. Dit geeft je geen pas. Dan hebben ze hier mensjesvuren met wat bagage geslepen. Allah, kom eens.
als ze het niet vroeg. Echte adel. Adel? Dubbele adel, zoals ze menen, Wanenbeek. Als die van adel is, vredigen de bessen. Over Bessem gesproken. Ik heb gehoord dat de violering krijgen. Dat meent je niet. Kom, Tine zijn zijn broer. Ja, Tine en zijn broer. Die verdelen zich voor maar een aardige cent wie die twee. Ja, Tine, die gaat de zaak is nog wat reizigers kunnen vangen. Ja, zij goed. Zeg Tines, Zeker goed. wat jij doet. Tines, doe wits nog af veel. Ik heb gehoord dat violering krijgen. Of weet die broer er meer van? Zij goed. Ja, lekker. Dan hoeft niet maar 2 keer per jaar het casino te komen. Altijd is de slang kapot die door de gang moet om dat sterf wat lijf te maken. Ja, zeg ik goed. En door die geitensputting te voeligheid om ook de ganse dag stink ik het huis. Waar is het casino? Een strooimachine, dat zuigt de pet leeg. Je kent toch dat liedje? Een strooimachine, ja. Maar het casino? Nooit van gehoord. Wat zei ze, wie moet het voor een gedacht? En wat zei ze, dat van ons remmen. In ons remmen hebben ze een strooimachine. Ach, wat geit dat ding toch fijn. Alles dat gij door eindelijk in de buis. En het maakt ook geen geruis. Wat zei ze, wie moet dat voor een gedacht? En wat zei ze, dat van ons remmen. Maar wat ik nu nog meer voorspel, Remun kreeg een theaterhotel. Een skichans, dat boven ze vlak voor de port. Dan hoef ook nemen ze op Intersport. Wat zei ze, wie moet dat van Remun gedacht? En wat zei ze, dat van ons Remun. En voor dat theater, daar komt een plein met van die hele dure steen. Met Gali, een vrouw uit het Spaanse land, die vindt het heel schoon op het kloosterwand. Wat zei ze, wie moet het voor een gedacht? En wat zei ze, dat van ons remmen. Wat werd met die fontein gedaan? Dat ding in toch niet blijven staan. Ze zitten hem neer op de Guljanslaan. Daar iets zich dan iedereen tegenaan. Wat zei ze, wie moet dat voor een gedacht? En wat zei ze, dat van ons remmen. Een gans Remun werd een labyrint, zodat mijn host de weg niet vindt. Overal zitten ze balkjes neer, maar zet dat is voor het verkeer. Wat zei ze, wie moet dat van Remun gedacht? En wat zei ze, dat van ons Remun. En toen besloot nog een klein schandaal. Remun kreeg ook een chappetaal. De deftige lui uit de binnenstad, die spreken het Uleriekse plat. Wat zei ze, wie moet dat voor Remun gedacht? En wat zei
wat zei ze, dat van onze wijn. Toch komt Franske met de bagage van de statie. Dan komen er vast nog meer gasten. Oh, dat is altijd fijn volk wat in de golf neemt hier. Erg fijn volk, dat komt met een automobiel, met een chauffeur. Anderen komen met de trein. Vroeg dat maar aan Tines en zijn broer. Zij goed. Ja. Zij goed. Hé, dag Franske. Waar brengt ze vandaag naar het hotel? Oh, dan komt zo dadelijk. Dan komt er zo'n Fransoos en met zo'n streuien heutje. En zo'n heel fijn snurkje. En een chicard, zeg ik. Oh. Had de dokter maar bedden. Duchter, als die vleu op de ster kregen, kan hij die door de ramen de deur naar buiten. Niks als dansen hebben die in de kop. Die nas aan de meulens. Of welke zangers in een dansstand wat kermis is. Volle keigen, ja, weet ik veel. En dat kost 2,5 cent een dans. En als de ouders dan roepen ze, half uit, ieder met zijn eigen bokkel. Dan kunnen ze weer op betalen. Ja. Oh, het is me toch gek, hè? Meneer Van Dijken, dat oude over dat dansen gepraat. Ja, maar waar doen alle wielen nog wel? De dekker, die vroeg 4 cent voor het bakken van die mik. En de pitsbekker, die helpt ook nog een beetje van die deeg af. Ik zeg het je, dat er straks nog meer mensen als nu zich de soep moeten gaan halen bij de zusters op het kloosterwijn. Ja, er zijn toch mensen die hebben een paar nagel om zich met aan de vat te kratsen. Ja, maar dat ziet volk van de revue. Dat zit 's morgens vroeg al aan de Genever. Frühschoppen noemen ze dat. En s'avonds, dan doen ze kaarten. Wisten noemen ze dat. En daarna het bier, het aan de bier. Zij goed. Zij goed. Ja, zeg goed. Dat wordt eerst morgens. Dan zeg ik van het tegen de baas, hoor. Dan zeg ik, wat hebben ze weer gezopen? En dan moet ik moet dan de flessen, de lege flessen gaan wegbrengen. Met de man. Maar ik zeg er niks van, hè. Nee, ik ben blij dat ik nog werken hoor. En zeg, die hoogheren hoor. Die schuiven ook wel eens gedaan. Oh! Mensen de deur van de duvel opzetten. Dat is dan zo'n kale top van de bovenste plank. In Café Niklaas, zondag aan het beer, biedt het viel met Demke, Pierlala. Ik dronk het met Servaas, ik dronk een glaas met Peer en Vriendje Augens met Cornelia. Servaas, ach, dat was me in de kwanten en Peer wou Casanova zijn. Maar ik, de super arrogante, ik vond mezelf een fenomeen. En om 12 uur, als de men van stand naar huis toe gingen, uit de Gouden Leeuw. Dan school je weer zo uit, met ongepast geschreeuw, hoort in de hand. Kale kak, men van het journal, arrogante kliek, vette vieze verkjes. Kale kak, tame burgerspul, dat is het bench, dat is een naaien. In Café Niklaas, dronk ik met het beer, wie dat viel met Demke Pierlala. Een vaat met de Servaas, ik dronk een fust met Peer en vriendje nog eens met Cornelia. Servaas, ach, dat wist wel wat dat deed. Maar om 12 uur, als de man van stand naar huis toe ging, uit de Gouden Leeuw. Dan school je weer zo uit, met ongepast geschreeuw, hoort in de hand.
Kak, men van het journal, arrogante kliek. Kak, men van het journal, arrogante kliek. Vette, vieze verkjes, kale kak, tame burgerspul. Hé, dus ik het mens is een naaien. In de Gouden Leeuw zoek ik mijn plezier, s'avonds laat, dan bed je dat. Met advocaat Servaas en met notaris Peer bespreek ik toch de tante bed. Servaas vertelt het over Alicante en Peer leus uit Shakespeare voor. En ik blijf dat super arrogante, ik ben een bliefse superieur. Maar om 12 uur, meneer de police, als we naar huis toe gaan, dan stond daar aan de overkant in de ganse troep getuig. Zaad en goor en vies, patch in de hand. Kale kak zeggen ze dan, tame burgerspul. Dat zeggen ze dan. Kale kak, tame burgerspul. Hé, dat zegt het mens, dat is een naaien. Sticht nog dat het vroeger een heel chic hotel was. Maar even goed, het is een schitterend gezicht, hè. De gevel, met die trap. En daarboven, nog, de leeuw. Leon d'Or, de Gouden Leeuw. Hé Harry, wat zegt u er nu van? Nou, om eerlijk te zijn, Jacques, ben ik er niet zo kapot van, hè. Nee, en die knommel, dat moest eens hoognodig aan gebeuren. Volgens mij is het een hele frikas riep voor de sloop. Maar ja, het is ons wel de eenzigste ruimte waar de lui uit Remun zich nog kunnen amuseren. Ja, maar ja, we hebben toch 2 bioscopen, hè? Ja. En de bar. Ja. En ook nog de zaal van Pront. Daar wordt mannenkoor gerepeteerd. Ja, veel heb ik het. Veel heb ik het, joh. Je moet eens kijken naar de dorpen rondom Remun, mannen. Die hebben meer zaalaccommodatie en sportcomplexen als gans Remun bijeen. Luister, hé, daar moest hier Remun, daar moest toch al lang een overdekte ishal staan of een theaterhotel of een sporthal of zo gaat. Luister. Van de Gouden Leeuw, daar moesten ze maar een piep van maken of ze gaat. Zeg Harry, hoorst u dat? Wat? Het is net of de leeuw daarboven. Of hij aan het brullen is, of dat hij jankt. Sjaki, dat zijn de leeuwen van de koninklijke harmonie. Die zijn aan het inblazen, neuzelen. Nu kijk, dat beweegt. Ja, dat beweegt, ja. Er komen zelfs tranen uit zijn ogen. Nou, wat zeg je, dag en nacht moest hangen de lippen met de tranen over de ogen. Wat zien mennen nog? Nee, nu kijk, dat kunt wel omhoog. Oh, dat gaat. Harry, dat kunt wel omhoog. Dat moet gaat van ons. Alsjeblieft, laat ons rap pleiten gewoon, joh. Jong, nu stel dich nu toch eens niet zo aan, joh. Alsjeblieft. Alsjeblieft, u luistert nog in sprookjes. Dat beest, dat hinkt al jaren. En dat zal nu ineens levend werden. Laat me toch niet lachen, mannen. Laat me niet lachen. Laat me niet lachen. Nou, maar doe dit verdorie toch zelf, joh. Dat beest hinkt toch wel zo niet meer. Ja. En ik heb dit net al gezegd. Laat ons alsjeblieft rap pleiten gewoon, joh. Dat is de misschien van de klommel afgevallen. Moment, heren. Je hoeft niet zo te zien. Nee. Ik ben te aard om mij aan te vallen. Ja. Maar ik hoorde u kallen over Remun en over mij. Ja, meneer de Leeuw. Vier verzachte zomer gaat zo wat me zo hoort. Vier zijn ook maar gewoon 2 hermsen ieders. Ja. Maar
Geer dacht dat ik geschikt zal zijn voor Piep. Dat spreekt mij wel aan. Dan hoef ik tenminste niet meer te loesteren door die rotherrie van die harmonie. Ja, kijk, veel willen u eigenlijk best wel graag helpen. Ja, als we nu eens miljonairs waren, hè. En als we het te zeggen hadden over miljoen, dan maakten we niet alleen van dat goede leven schitterend, dan maakten we van ganz gemuntje zo. Ja. Maar dat vind ik toch wel heel erg jammer. Dus ik moet voorlopig nog naar de koninklijke loesteren. Ja. Heur ze eens te keer. Ja, sterkte meneer de Leeuw, maar veer gewoon toch maar eens weer, want de zaak is gewoon vuur het meetje. Als je hebben Zijn wij al klaar met de repetitie? Goed, dan kunnen wij meteen vertrekken. Vertrekken? Waarheen? Naar de heer Lerang van Bergen, erevoorzitter van Fanfare in Katoenendorp. Hij heeft deze fanfare dusdanig weten te stimuleren dat zij onlangs ook eens een succes hebben behaald. Niet zegt, dat is waar. Oh, die zijn later
concours geweest en heb ik toen een eerste prijs gewonnen. Die brengen het nog zo wijd dat ze het wereldmuziekconcours gaan winnen. Dat zal me toch al te dol worden. Nee, mijn heren. Zo wijd komen die echt niet. Het is toch maar een fanfare. Fanfare? Of geen fanfare? Als die de eerste prijs gewonnen hebben, brengen we iets in een uitje. We laten het toch niet kennen. Laurent van Bergen, zei u? Ah, toevallig heb ik daar gisteren 3 dozen Moet et Chardon afgeleverd. Nou, ik hou meer van Veuve Clicquot. Maar ja, een glaasje champagne, dat gaat er altijd in, hè? Ik heb de laatste tijd toch zo'n last van poederraad. Men zegt dat dat van de rode wijn komt. En volgens Montignac val je er ook nog vanaf. Het pootje is altijd te klein. Je moet je weten te beheersen. Te veel is te veel. Gauwer gezegd dan gedaan. Wat moet je anders drinken bij je diner? Ja. Maar nou over die serenade. Ik hoop dat het niet gaat regenen. Want straks weer ook wel een bui. En als het weer gaat regenen, dan worden de klarinetten nat. En dan gaan die kwellen. Ja, en je jacket wordt vochtig ondanks je paraplu en ik krijg weer last van reumatiek, hoor. De morgen voor! Wacht, het stikken duur staan, dan kunnen we dat nooit meer. Joep, ik mag jou toch een beetje vragen om jouw taalgebruik een beetje aan te passen, ja? Heren van de Koninklijke Harmonie. Wij gaan thans een serenade brengen aan de heer Van Bergen, erevoorzitter van fanfare Sint Cornelius, die onlangs het bescheiden succes hebben behaald. Maar bleef, alweer een serenaadje. Allerlei dan, het is voor die van het katoen en ook. Ik wil niet naar neven. Maar als het regent wie een beest, zo wie laatst, dan geeft hij me te boefeltje. Ja, die stuur, dat geeft mijn binnen zich de gooi door. En weer stamboten te blauwbekken. Die kunnen me erbij winnen. Heren, het is toch een eer om lid te zijn van de Koninklijke Harmonie. Het is toch een van de oudste, zo niet het oudste koor van dit land. Ja, maar de kremer en de kregen van de natekeis, die kiezen de bieken door. Je kent me. Het wordt die dat hij een langere week geeft bij je. En ik zeg je, als het regent, gaat deze jong niet meer dagen op zitten. En wie moet dat dan ook helemaal met tienen, zegt hij voor? Maar je zegt beslist niet ongerust. Dat komt wel in orde. Kom op. Opstaan.
Dat rijmt ook nog goed van mij, hoor. Ze zagte tegen mij dat ik op een neerstraat moest zitten. Maar in zo'n aaie kram, daar ga je toch geen stadspiep zitten. En dan zeker niet in een gemeen. Nou, dan gaat Miepke van het Biepke maar weer op zoek naar een andere locatie. Ze sturen me ook van het kastje naar de muur. We maken nu een hele sprong in de tijd. De oorlog is voorbij, de Pruisen zijn weg, de Engelsen en Amerikanen ook. Blonde Pie, die hebben hier geschoten. Ik ben er nog goed van afgekomen. Naar de kathedraal en de Maasbrug logen ram in puin. Gelukkig is alles weer opgeruimd en gemaakt. En ook voor mij, de gooie leeuw, hebben ze het nu iets bedacht. Ik weer laboratorium van het landbouwhuis. Gek hoor, het is maar tijdelijk. Maar er gebeurt eindelijk weer een schep met mij. Dat leegstoon is niks. Al had ik lever gehad, dat Harry en Sjaak, je weet wel, die twee jong snieders die ingetrokken waren. Haute couture, Leander had er dan boven de deur gestangen. Nu staat er laboratorium LLTB. Nou ja, alles beter is onbewoonbaar verklaard of betreden op eigen risico. Ik ben toch benieuwd wie zo'n lab er van binnen uitziet. Allemaal glazen buskes en slangen. Dat pruttelt en dat rookt, dat sis en dat stinkt. Maar diep in mijn gooie leeuwenhert hoop ik nog altijd dat ik piep weer. Wie Sjaak en Harry al voor een oorlog zachten, voor een paar ton, was dat wel te doen, zachten ze toen. Allee, doe kom mee! Wat kom mee! Nee hoor! Weer leven! Veel zijn die niet goed met ons zondag. Wel, Scha, ik weet het heel zeker. Kom maar met mij met, hier wordt er voorzien. Wel, ik keur niet. Het is totaal de Gouden Leeuw. Ik kom er niet te bellen met die hoorn van mij. Want daar vroegen ze mij ook nog, wilt u erin op het bewepersoortskamer? Ze ze mij op met die hoorn. Scha, doe best toch maar echt van de dorp hoor. Doe kijk toch. Zeker al lang niet meer in de stad geweest hoor. Dat is al jaren geen hotel meer. Dat is een dependance van het landbouwhuis. Nu kijk toch veel weer. Doe wenst toch niet dat ik ook nog met die hoorn moet gaan dansen. Wat best doet toch een stomme boer? Dependance heeft geen niks te maken met dansen. Nu kijk toch veel weer. Nee, die van het landbouwhuis.
Die hebben hier een enfin, die zitten niet zo lang. Doet dat het nu lijkt hoe het klaar is. Sta nou op, zeg ik tegen. Die van dat labrie, dat we de rooien mee. Hebben die ook verstand van honden? Dat zal ik menen, Schra. Dat zijn heel geleerde kup die daar binnen werken. Kom maar met. Die weten best wel raad met ons honden. Allee, die we gaan wel met mommen. Kom, hoor. Best alweer bezig. Hoe kunt ze ook werkelijk nergens met die vlerken vanavond? Mevrouw, wat is uw probleem? Ik heb geen probleem. Maar die hoorn van mij kijken. De godkanselijke dag ligt die op de loer. Als ze naar een haan zoekt. En als ze er eens uit, werd die boot af. Laat me eens even kijken. Wat? Ik heb het al gezien. Een duidelijk geval van een schaalhoorn. Een schaalhoorn? Zo, hoort ze dat? Een schaalhoorn. Ook dat nog. We hebben sowieso de heine aanvallen en dan schreeuwt hij. En nu ook nog een schaalhoorn. Schelen, goed, shit. Mevrouw, een schaalhoorn. Daar zit muziek in. Weet je wat je moet doen? Let eens op minder. Je moet in zo'n grote pontje hand kopen. En dan kan die hoorn aan hem tegenkomen. En jij en ik zien van de hele over die lijn af. Oh, zo gemene meneer. Schra, nu zegt toe over ze een keer. Die verlicht, die geeft zich al niet lekker. En ja, ik toch zeker niet. Die horen we niet zoals ze menen. Ja, dat daar moeten die luiden allemaal van mij denken. Die horen niet, meneer. Die geeft zich al niet lekker. Ja, lui je verken. En een batterie heeft die. Zo weg. Nou, Kijk de likse. zal ik eens even goed kijken. Nou, toen ziet dat slecht goed met je. Niet veel veren in de vat. En gans kaal gevreten. Nou, en wat een batterie. Een duidelijk geval van een likbatterie. Dat zeg ik toch. Die ligt de godkanselijke dag. Dat, kijk. Ga nu zet dat toch een schep van me. Oh nee, doe stap op, zeg ik niet. Stap nu op. Is dat ernstig, dokter? Oh, zo te zien geen lang leven bezworen. Die likt zich kapot. En daarna is het nog te slecht voor in de soep. Oh, maar dat vond ik toch wel te ernstig voor het beestje. Heb je geen goeie rot voor ons? Schraap, loester. Loester op, zeg ik niet. Loesteren was ze dan de meneer, loesteren. En een goeie raad heb ik voor u. Weet je wat je moet doen? Je gaat naar Tjeu van de Eda. Daar koop je een kilo peper. Dat doet je achter in die batterie. En dan moet je maar kijken. Dan wordt er vanzelf een scharreloos. Oh, kom. Dweef van die beesten. Ik doe geen oog meer toe. Zie ze wel schaar. Verdomde knappe guppy binnen. Of weer? Ja, mevrouw. Nu denk ook dat ze nog voor vragen. Ja, schat, dat vraag niet duidelijk, maar doe me eens eerst die honden in de rem. Hier, ik werd gek van die beesten. Ja, remmen. Hup. Dat met schaar. Allee, zeg de beest. Oh nee man, als je het niet hebt, 10 is als je broer. En ze wil altijd vast te laat. We kunnen veel niks aan doen, wat 10
vriendin zijn. Ja, meneer. We hebben bij ons op de boerderie een heel groot probleem. Allah, nu zet u toch oog in het scherp. Wie vrouw die meent dat, wie vrouw die meent dat, de werkers de best aan ons hebben. Nee, suppendijers. Die vrouw meent dat ons werkers de werkers best hebben. Ja, dat zeg ik toch. En hoe hebben we, ik het wel zeggen, en hoe hebben we op dit metgebracht? Dat met geloven. Dat Gerritskind kijken of dat waar is. Dat niet meer gaat verdienen aan zijn woord. Heren, wilt je dat eens eventjes nakijken? Oh, wil ik maar strooien. Zo hebt zin toch niet, tieners? Oh nee. En wat zeg je er dan tegen? Dat is varkensmest. Ja, geen boeien. Als het niet door bent moeten misten, dan kun je vanzelf aan de persen. Nou, laten we even kijken. Het uitgoot. Het ruikt goed. En het vult goed. En een geweldige substantie. Je kind met de verke rustig op vakantie. Oh, dat is alvast een heel groot. Dat is een geruststelling hoor, joh. Nu vallen vrouw, hè. Vrouw van ons Greta. Maar schat, dat spreekt me toch niet over. Oh nee? Nee. Oh nee? Nee. Het heel de stad spreekt er ook eens over. Nou ja, goed dan. Meneer de laborateur, luister eens. Ons Greta, hè. Een lief en knap kind, zeg ik u. Maar de laatste tijd, veel weten niet goed wat we met hem aan moeten. Schaan, hoe zegt u toch ook een schat? Nee, dat weten veel niet. Witsen met zijn neus, schat. Ja. Goud hem eens holen. Holen? Holen, joh. Greta, holen. Greta! Nou, kom eens beetje. Laat ik eens langzaam kijken. Zo, dat is ook het verdienen, zegt die vrouw. Dat komt weer het hof. Dat komt weer het hof in onderzoeken. Dat is goed. En dat ruikt goed. En dat vult goed. En een geweldige substantie. Zeg al met een beetje de snuchtig op vakantie. Greta, kom zwaar, hoe zegt ons schat van me? Doe help me te veel met de boomvrouw. Greta! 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 Nu komt toch terug, zeg ik niet. Wat verkeerd is. Wat dat mankeert. Je had een Greta lang de pil moeten geven. Suze nu wel, schat. Had ik het me niet gedacht, de pil. De pil? Besteedt die eigenlijk alle? Ja, jammer genoeg nog niet. Maar ze steekt bovenaan de lijst van ons miljoenvindingen. Nou, dan zal het weer u maar niet lang ophaaien. Schat, geef die mensen het dat net handje. En dan zes bedankt ze eens voor de goede oorlog, ja? Dank je. Ja, dank je. Ja, kijk daar.
Je pakt een stukje DNA uit een varken of een koe of een mens en je doet dat in een leeg eicelletje. Dan doe je dat in een broodmachine en dan komt er zo'nzelfde beest of mens komt er uit. Die maken zogenaamd een kopie van die negatief. Oh, dat meent ze niet. Dus die lieken dan bijvoorbeeld precies hetzelfde als ik. Of ze zitten wel 25 jaar te laten. Wie bedoelt ze dat dan? Oh, dat zal ik tegen het schap vertellen. Wie ik jong was, had ik in ieder meisje een vinger, in iedere vinger een meisje. En als ze mich toen hadden kunnen klonen, dan had ik die allemaal gelukkig gemaakt. Interessant. Is dat klonen erg ingewikkeld? Nee, zo moeilijk ziet dat niet in. Toen plots een paar kenmerken van een persoon waar ze wil klonen in een chromosoom. En dan kan ze hem kunstmatig opkweken in een kloonapparaat. Oh, stel ik voor dat we zo'n uniek eerstap als voor smaak nog eens maken. En dan is het voorbestand van de vastenavond verzekerd. Ja, dat geeft zomaar meer. Krijg ik maar een paar eigenschappen van de naam. Dan doe je dat hier in dat kloonapparaat en dan zien we wel wat er uit kan rollen. Eigenschappen van naam. Dus makkelijk zo. Het is vrijgezel. Op de leeft hij nog vrijgezel. Dan moet er ook nog een zien naar je daar komt denken, of niet soms? En een vrijgezel lezen heel veel in de Playboy. En een Playboy. En een Playboy. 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 En een Playboy. En een Playboy. En verder? En verder huurt hij zichzelf niet spreken. Dus met andere woorden, jij loopt tegen een taart aan de kop. En een taart. En een taart. Dood. En een dood. En een dood. En een dood. En een taart. En meer. Heeft er alles voor om bij het syndicaat te komen. Wilt dat dan in het crimineel circuit? Nou, dat zou wel. Want wie de laatste in Engeland ging, hebben ze meteen de baaiers ingeduwd. Wieso kwam hij in de lijn op het uiterlijk af? Oh, dan blief ik dan maar weg. Nee, mannen. Hij zocht door de beautiful lady in een duur slee. En toen waren het gelijk raak. Klap op de kwats. Hoe gaat er allemaal niet meer? Die Engelsen die dachten dat hij er tussenuit zou kniepen en dat de lady met die stukken bleef zitten. Zie je wel, dan wil er eindelijk een serieuze contact te leggen en dan lukt het hem alweer niet. Zeg, nu zie je een beetje op, ik moet dat machine voor. Is er nog hè? Ja, een crimineel. Oh, een crimineel. Hij is een crimineel. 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 En een crimineel. Nog wat? Ja, dat dacht er hier van, hè. Dit is vast van de uur en hij is tot een groot op in de boot. Dus hij stikt zich heel ver in de voet. Een ver. Een ver. Een ver. Een ver. Een ver. Een ver. En ver. Zeg, dat is genoeg. Dat kon je vertellen. En dan doe je van hier op de groep. En dan eens kijken wat er uit kan rollen.
is het? Wilt je er vastenavond kapot maken? Stel ik voor, eeuwenlang na des vorst. Ik moet er niet aan denken. Dat hield toch geen ooit vallen? Nee, klonen. Dan was ze pas verzekerd van een goede vastenavond. De duisteren, klonenprudinnen. Aanpruik. Eindbrug. Opwekken. Een klonenaas. Een klonenaas. Een klonenaas. Niet te vergeten met schmink. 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 En als laatste het klonenpak. Wacht even. Schmink. En nu het klonenpak. Klonenpak. Het klonenpak. En dat er ook, hè? Ja, dat is op dat knipje. Hier. Ja, nou. En kijk, de klonen rollen zo de machine. Misschien werkt het overigens de mensen straks arm en goed te vingen. Laat ons zien wat ze nog meer op dat disje van ik heb staan. En even kijken, zal ik even de bril opzetten. Wacht eens even, moest even gebleven. Een dekpil, een kloon, siliconengel. Oh, siliconengel. Wat is dat nu alweer? Doe eens dan niet vuil, was slimke. Nou, zal ik dit eens hard doen liggen. Siliconengel, dat is een materiaal waarmee het vrouwelijk landschap kan verbeteren. Dat heeft te maken met
zijn nu dat van de medische wetenschap. Plastische chirurgie. Volgens de geleerden kent ze door alle foutjes die zo langzamerhand in de mens binnengestoken, wegvegen of aanvullen. Oh, dus over een paar jaar is het goed met toenaden, flamoren, spamoren, oh nee, de eerbuurt, kaalgletsjer en plantbodems. Ja, dus vooral voor die plantbodems is dat heel geschikt. Waar niks is, kan ze toch nog een gewoon schaap volvoeren. Oh, daar kiek ik van op. Dat is een strafte voor mijn kiek, om de hoed te kieken. Wat, dat kan nog veel meer. En een droomloze telefoon. Oh ja, dat heb ik van gehoord. Dan zien ze de mens als slimmer voor het graven. Dan zullen er nog makkelijk trons komen. Oh, wat hoort dat nou al niet zien? Dat zijn apparaten. Dat doet zich het kaart zitten en dan kun je het erheen doen. Zo weer een biefstuk. Oh, nee toch. Dat liet me een perfect apparaat voor dat Marie van mij. Bij dat hij niet wist dat hij iets moet krijgen om rentegroepen. Maar die Marie is toch geen biefstuk? Oh, dat moet ze niet zeggen. Hé, smaakt die beter als kaap. Kom dan nog in dat liedje van mij. Oh, ja, zeker. Ja, K.I. Hier? Dat is toch niets nu? Katholieke illustratie lezen via jaren. Nee, stommerik, dat betekent heel wat anders. Kunstmatige inseminatie is dat. Oh, alweer, gaat kunstmatig. Straks het schijntje me nog vertellen dat ze kunstmatig kinderkind gaan maken. Ja, precies wat we willen doen. We willen in het laboratorium kinderen fabriceren. Och nee toch, dat hoort van mij niet. Geef ik wel even die eigenwetse meneer. En trouwens met een laboratorium, dat vind ik maar niks. En die Maria ook niet. En onder dat liggen ze laboratorium. Nee, moet er niet aan denken. Zeg, heb ze dat gehoord? Die willen een natuurboetewerking gaan stellen. In de toekomst mogen we alleen nog maar zoomen en niet meer steken. Zijn die nu helemaal gek geworden? Zonder de natuur, jij dit toch helemaal niet? Jarenlang hebben ze de kinderen verteld over de plunkjes en de bie. En dat zal nu plaats moeten gaan maken voor een pipet of een injectienoot. Beschokken zijn ze. Wie meinen die nu dat ze kunnen gaan besturen? Wat weet die nu van bloempjes af? Veer zorgen toch al jarenlang voor een goed vruchtbeginsel. En nu zullen veel werkloos moeten worden. Dat gaat niet door. Als die meinen dat ze natuurboete werking kunnen stellen, komen ze er toch bedragen uit. Dat garandeer ik dit. Zonder ons besturing, jij het niet. Een bie hoort erbij. Zeg, kom op, aan het werk. Er zijn bloempjes te besturen. Want je ziet, nee je ziet, toch niet alleen. Ik heb de ganse oven met ik verteld, de ganse nacht met ik geproefd. Waarom heb je niet eerder gebeld, soms kreeg ik hetzelfde kwaad. Ik zeg, hey, dit is mijn antwoord, het is een Ayurvedisch systeem. Het probleem is geen probleem, want we pakken ze een
dat ze nu groot zijn of heel klein. Want als ze alleen niet meer verder kind, hebben ze mekaar, hebben ze mekaar. Dan pakken ze één voor één. We pakken nu alles op geen eind. We gaan gewoon door tot de laatste oor met mekaar, met mekaar. Er werd nu onmiddellijk gestopt met gezeur en dat geklaag. Iedere morgen komt de zon toch weer op, het werd echt een schone dag. Ik zeg hey, kijk eens naar boven, er is geen wolkje aan de lucht. Het probleem is heel ver gezocht. Want we pakken ze één voor één, of dat ze nu groot zijn of heel klein. Want als ze alleen niet meer verder kind, hebben ze mekaar, hebben ze mekaar. We pakken ze één voor één, we pakken nu alles of geen één. We gaan gewoon door tot de laatste oor met mekaar, met mekaar, met mekaar. Want vriend die loofde dich nooit gans alleen, gans alleen. En we pakken ze één voor één, of dat ze nu groot zijn of heel klein. Want als ze alleen niet meer verder kind, hebben ze mekaar, hebben ze mekaar. We pakken ze één voor één, we pakken nu alles op geen eind. We gaan gewoon door tot de laatste oor met mekaar, met mekaar, met mekaar. Ja, kunnen jullie niet? Die geven me door. Ach, schrikkelijk. Die eeuwige herrie. Wieso? De koninklijk is toch al lang weg hier? Ja, joh. Ja, maar er is nog het anders voor in de plaats gekomen. Hoor ik helemaal van hoe het met de bal gaat. De parochie hield hier instuifavonden voor de jeugd. Die springen hier rond wie een stel pavianen. Waar zich maar in de jungle gebleven. Of weer leeg maar piep. Die herrie alle wilden, moesten de politie nog kijken. Of beter gezegd, loesteren. Nou, dat is nu toch wel stom toevallig, hè? Ja, daar heb ik vannacht van gedroomd. Van de politie. Ja, ik heb gedroomd van de politie. In het jaar 1998. Ja. Ja, zo pak weg over zo'n 40 jaar. Ja, maar die hadden toen een apparaatje, hè? Ja, dat was een deusje met lampjes en wiezertjes. En dan liepen die met langs de cafés rond. Ja. En als ze dat die lui dan te hel kalde, of de muziek stond te halen, dan begon dat deusje te piepen. En dat apparaatje ook. En dan had de kastelein een week later een bon voor 1000 piek in de bus liggen. Ja. Kom alsjeblieft. Ja. En trouwens, voor 1000 piek, kom. Dan maken we weer, wat moet ik zeggen, 3 mordkostuums van. Van het fijnste stof. Zeg, nee, iedereen nog van Ja. Maar waren ze heel even. Dit druim van mij, dat ging nog veel bier. Ja? Ja, normaal ben ik die druim van mij, die ben ik direct vergeten nu. Ja. Maar deze is me blijven hangen. Ja, die kastelein, die uit protest, die alle monniken vierde. Ja, nergens meer terras.
nergens meer muziek. Nergens meer een glaas bier. Op het statieplein, daar was geen mens. Remun was een dooistad. Er was niks meer los. Zelfs niet op de Veldstraat. Zelfs niet op de Veldstraat. Hoe weer lang gehouden? Als die man niet naar de instuif komt, hè jongen. Rustig maar, hè. Zij heeft toch alleen maar gedreund. Nee, dan heb ik heel gedans gedreund. Och, weer. Ik heb gedreund dat over 40 jaar Remun de schoonste stad van Limburg is. Ja, eerlijk, en dan kunnen die verweerder hartstikke jaloers op beuren. Zo. Maar bestaat echt Gooie Leeuw dan ook nog? Doe best een monument van dichtmaken voor een piep. Ja. Een piep. Maar dat is wel duur, hoor. Wat meent u wat dat kost? Een klein piepje, dat kost al rap 6 miljoen. 6 miljoen, alstublieft. Zo'n piep, hè, die kost al rap 9 miljoen. En dan heb ik het nog niet over de inventaris gehad. En dan komen nog een paar 100 meter buurt bij. Ja, nou, dan ben ik toch wel bang dat het in het ruim blijft, hoor. Wie moet dat betalen? Hoezo? Ja, de gemeente Remun die heeft nu niets. En over 40 jaar al daar hoeft niets meer, ben ik bang. Harry, dat kijkt over 40 jaar gans anders. Och, ja, dan werkt de gemeente samen met horeca-giganten en projectontwikkelaars. Ja. Wacht even, wat zijn spekontwikkelaars? Waar kon ik me toch het verbieden? Projectontwikkelaars, luister. Projectontwikkelaars, dat zijn nu, die kopen zich een stukje grond aan de Soorstraat bijvoorbeeld. En op dat stukje grond, dan bouwen die zich een huisje op. En dat huisje verkopen ze dan met winst. Nou, van die winst kopen ze zich 2 stukjes grond. En dan bouwen ze zich nog meer huisjes op. Laat ze verkopen met nog veel meer winst. Zo gaan die door. Doet hij een week hebben, een straat, misschien een ganse stad. Net schet wie monopolie. Oh. Ja, doe vertelt dat wel allemaal heel simpel, hoor. Ja. Maar wacht eens even. Ik zie dat eigenlijk best wel zitten. Waar? Ja, waarom doen we dat niet? Weer? Ja, met dat sniederen komen we gewoon niet meer. Nee, dat vind ik niet. Ja, is dat zo? Doe eens dat pap van ons, hè. Die heeft nog een stukje grond. Nou, die akte. Hè? Nou, dan zetten we daar een huisje op. Ja. We verkopen dat huisje. Ja. Ja, dan doen we dat et cetera. Wat? Nou, en als we dan later miljonair zijn, nou, dan kopen we pap gewoon een fijne plaatsje op het carillon op een markt. Ja. En dadelijk, Kees, toen ik ook nog vertellen dat we hier een eigen loge kregen. Alsjeblieft, laat ik die nog op neer de bal slaan door die druimen, ja. Ja, Loester, ik zeg zo maar gek. Maar, ja, zullen we dan maar naar huis gaan? Ja, dat lijkt me heel verstandig. Ja? Hé, zullen we de leeuw dan metnemen? Want ik kan van die instuif Harry toch niet zingen. Nou ja, vooruit dan. Kom jong, dan zingen we heel een stuk. Oh, ja? Ja, waarom niet? En als we later miljonair zijn, dan verboeren we de ganse stad. Remun, dat moet een stad met flair zijn, het mogen kosten centen zat. Laat de gemeente wat maar kallen, zeer zijn de jongens die het doen. En ons geboortestad Remun, ja, die werd later ongelooflijk schoon. En als we later miljonair zijn, dan verboeren we de ganse stad. Remun, dat wordt een stad met flair zijn, het moet het kosten centen zat. Laat de gemeente wat maar kallen, veel zijn de jongens die het doen. En ons geboortestad Remun, ja, die werd later ongelooflijk schoon.
inschrijft. Want hij die instuift, voor ons verder niets gestuurd. Want veel zijn nog geen 17 jaar en dan lukt die eigenlijk door achter de kassa als niet naar binnen. Die vreet in de bessen als dat 17 jaar is. Dus kijk, dan zitten we weer in de klas. Dus weer een meester op Bert. En Bert is Bert nu weer. Ja, ik hoor zo, de kassa. Ja, relaties moet ze hebben. Zo, Jetje, het is weer naar mij gegaan. Het is dus zo'n bedrijf voor het college. En ze gaan de vastpaard, zoek Jetje hem niet staan. Hey, trouwens ook in stoeijetje van hè. Het is een blauwe man, ik ben mijn boor gevriend. Ja, het kost, er gaat vallen. Dag meneer Kroon. Dag meneer Kroon. Tot jullie bijna ook eens een keer een dansgewagen. Zo, joh. Vanmiddag niet in de loft geweest, maar wel hier rondhangen, hoor. En gisteren was ze ook te laat in de mis. En voor de zegen was ze er weer uit. Ja. Wat moet er van die terechtkomen, manneke? En wie is lang is dat geleden toe? Dat is komen biechten. 2 maandjes, hè. Dus morgenavond in de biechtstoel om 6 uur, begrepen? Ja, meneer Kroon. Oh. Dag meneer Kroon. En gedraaglijk, hè? Ja, meneer Kroon. Jongens, die kennen me gek. Dansen zelf, de ganse avond met de schoonste vrouw nu. En dat gemeen zeggen dat ik wat bieft in. Bekijk maar hoor. Hoezo, dat zijn die plus van tegenwoordig niet meer. Die zijn dan niet meer verstaan. Die lusten best toch wel een groen blaadje. Die 2. Dus de gek, het heb je geen kwaad. Papa, Marie Annie, nu weer gespannen. Kom met Dirkje. Dan vertel ik dat ik voor de kassa eens gedaan was. Zo juffrouw. Anne, waarvoor mag mijn Annie hier niet naar binnen? Zeg eens op. Maar mevrouw, uw dochter had geen centen om de contributie te betalen. En daarom... Wat zei ze mij? Ik koopte je die heel kooi op als een pot. Zeg op, wat kost het hier? Dat is een gulden contributie en een kwartje entree. Dat is lachen. Doe hier een knak en laat ons rap door, ja. Maar wat ik heb zoenen, zit een vrouw mis. Kom, schat. Dag, juffrouw Beb. Ik ben Miep van de Biep en ik sta niet op die beuk te haaien. Dat is een gulden contributie en een kwartje entree. Nee, Beb, ik wil niet dansen. Ik moet die beuk kwijt. Dat zal mij worstelen. Als je hier naar binnen wil, is dat een gulden contributie en een kwartje entree. Wat enige dus. Nu loop ik al jaren met die beuk te leuren. Nou, dan gaat Miepje van het Wiepje nou weer op zoek naar een andere locatie. Misschien is er wel een pandje in de buurt van de statie.
beetje de biegenwerf genomen, hè? Ik ben aan de beurt. Marieke, wel stoedig is een klein beetje gedragen, ja. 4-2 zijn alleen maar hier om een huisje in het zeil te halen. Hé! Ja. Dan kijk eens daar achter dat zeil daar. Oh. Ja, die zijn zeker bij de vierde statie gevallen, hoor. Ja. Eens kijken. Zal eens gaan kijken. Als ik het niet kan. Gewoon een bed. Goed tegenzien. Dit kan niet. Zo kunnen we de katholieke insteek maar vergeten. Vooruit weer mee. Hup, de hoes. Erop. Dit kan dus niet. Hup, de hoes. En dit kind wel? Nou. Tines. Wat ze stoel eruit. En die broeren allemaal diezelfde klamotten aan. Ja, door de gang door de tweede deur rechts zeker. Nee, Marie. Nee, peace is vrede. Hè? En peace vrede is. Wat zeg je dan tegen een hoop stroontje? Hoe heb je die vies woord geleerd? In Amsterdam, Marie. Peace. In Amsterdam? Zit je in Amsterdam geweest? Waar is het station? Waar is het station? Schoon, allemaal flowers en powers. Peace. Flowers en powers, wat is dat nu al? Natuur, natuur, terug naar de natuur. Peace, yes, peace. Gekverderrie, dat Rudy nu al de ganse tijd bij Murterie zo verschrikkelijk. Weer, Marie. Weer zie dat blauwe. Peace, peace. Blauwe? Daar werd ze hicht van, hè. Ja, ja. Dus als ze pies bloos en heeg weers, dan ruikt hij hetzelfde of dat ze dat bos gescheten hebt. Trouwens, waar is er nog het nieuws in Amsterdam? Wat het nieuws. Ja. We hebben het hele zootje geliefd maar metgebracht. Oh. Maar mijn broer en ik verzin door niet zoveel verhalen meer van peace, peace, peace.
Laat dich maar eens lekker drijven, wie de wolken op de wind. De kind niet aan het zorgen blijven, ben voor even weer eens kind. Sloot de deur en proef de vrijheid, ze dan zorg wie een bonbon. Weet dat leven vlot voorbij gaat, wingen huisje naar de zon. De kind wat blijven sparen, dan werd ze miljonair. En best bij die familie ontzettend populair. Vergeet eens al die centen en denk aan die geluk. De dag die net voorbij is, komt zeker niet meer terug. Die moet ze nu dus plukken, speel niet het simpel kalf. Want boven bij Sint-Pietrus is geld gewoon mijn stof. De heer op al het sparen, de allerkleinste kiek. Want potten vindt je doodzing en geld neemt hij maar sliek. Laat dich maar eens lekker drijven, wie de wolken op de wind. De kind niet aan het zorgen blijven, ben voor even weer eens kind. Sloot de deur en proef de vrijheid, ze dan zorg wie een bonbon. Weet dat leven vlot voorbij gaat, wingen huisje naar de zon. Doe hels van hel te werken, wees altijd aan de gang. De baas zal dich besturen, die ganse leven lang. Doe vulstig hoos onmisbaar, het gaat niet zonder dich. Daar komt ze nog wel achter, want baas het doen voor zich. Doe dings dat dich geteld is, als vakman en als mens. Maar hebben ze niet meer nodig, dan zit de baas tot ziens. Dus zeg op tijd de groeten en loop maar naar de maan. Want straks bestuur de pieboet, dan leert je baas geen troon. Laat dich maar eens lekker drijven, wie de wolken op de wind. De kind niet aan het zorgen blijven, ben voor even weer eens kind. Sloot de deur en proef de vrijheid, ze dan zorg wie een bonbon. Weet dat leven vlot voorbij gaat, wingen huisje naar de zon. Het leven kan zo schoon zijn, al is het ook de hel. Doe moest ze dus genieten, zit lekker in die vel. En shooten zin voor morgen, brengt dich maar kleine moed. Want wat er moet gebeuren, gebeurt toch even goed. Dus scheid de gronden schudden, verschut ze zelf geen oor. Het lot hield niet meer stegen, minister nog bestuur. En als de maas gaat wassen, dan is dat net de pech. Met leven gaat wel weer, de maas gaat ook weer weg. Laat dich maar eens lekker drijven, wie de wolken op de wind. De kind niet aan het zorgen blijven, ben voor even weer eens kind. Sloot de deur en proef de vrijheid, ze dan zorg wie een bonbon. Weet dat leven vlot voorbij gaat, wingen huisje naar de zon. Laat dich maar eens lekker drijven, wie de wolken op de wind. De kind niet aan het zorgen blijven, ben voor even weer eens kind. Sloot de deur en proef de vrijheid, ze dan zorg wie een bonbon. Weet dat leven vlot voorbij gaat, wingen huisje naar de zon. Hallo, lief mensen. Mocht ik even een korte impressie over mijn stadje geven? Ik weer niet dramatisch of sentimenteel,
Maar ik beschouw de zaken eens gans reëel. De Vuurstad bijvoorbeeld, als ze dat toch zo bekieks. Een stukje remun, ooit zo gaat unieks. Volgeboet hebben ze het, met flats en van die penthousen. Wem kwam toch op dat idee? Dat waren toch wozen. Het Schwabelplein dan, dat is toch ook een ramp. In no time werden door dat belastingkantoor uit de grond gestampt. Het gerechtsgebouw, dat bouwden ze door gelijk aan vast. Ik vind dat het op die plaats gaargoed niet past. De Schoolstraat, die hebben ze ook verkammezold. Die huisjes gewoon in ene slag neergehaald. Hadden ze toch voor mijn paard, stap voor stap, die hoezer eens heel schoon opgeknapt. En over het park in Hattem maar gans te zwiegen. Heb je het gezien? Dat is toch het om kippenvel van te krijgen. Zoals je weet, staat er dat schitterende Indië-monument. En daarneven had men een soort van pagode gepland. Het oorspronkelijke ontwerp, dat werd het te duur. En daarom staat er nu gewoon een duur schuur. Ja, mensen, Remun heeft heel wat veranderingen ondergaan. Ik zeg niet dat ze hier alles verkeerd hebben gedaan. De tekenshow, wat is daar over gebakkeleid? Maar het is toch een pleetje, wie machtig het daar staat. En dan Van der Valk met zijn theaterhotel. Dat liep bijna uit op een gigantische rel. Ze riepen, maar, dat moet je niet doen. Maar nu het gans klaar is, vindt iedereen het schoon. Zo ziet je, Remun. Och, dat heet zo zijn kuren. Ze verrangeren veel, maar het heet wel allure. Hier sta ik dan. Een non op non-actief. Een zuster zonder klooster. Jarenlang de toevlucht van Remun. Nu kost het weer zelf vluchten. De brandweer vond het brandgevaarlijk. En lasde een non-stop in. Wie duks heb je hier niet aan de poort gestangen met worsten. Heel gaat worsten zijn bij ons naar binnen gedragen. Worsten, boterhammenworsten, leverworsten, worstenbroodjes, hansworsten, blootworsten en ook rookworsten. En toen rookte brandje Robins rook. En kon het Remun een worst zien,
of er hier kost te blijven. Gans Remun heeft hier aan de poort gestaan. Een feest, een processie, een optocht. En hier sting ook Hoefijk met zijn worst. Wijndrok Oetrok en Remun. Veer bij de vurig vergoed weer. En de bins vond de brandweer als vuurgevaarlijk. Veer regelde het weer voor gans Remun. En de bins had Remun alleen maar regels voor ons. Oostklooster werd de brandgevaarlijk verklaard. Alsof het in een klooster hij toegeet. Heb je al eens ooit gehoord dat het in een klooster hitsig is? Er was wel eens een zustertje met een brandend verlangen, maar die ging rap het klooster uit. Nooit, maar dan ook nooit, het hier ene brandweerman moeten blussen. Die sloeg nooit de vlam in de pan. Veer waren koelzusters. Veer stoken wel eens een kerskop. Maar veer waren nooit koelzusters en we hadden nooit een vuurvast vertrouwen in God. En waas de het, dan is een keer te groot. Dan hadden veer nog altijd ons asbestkletjes. Pauselijk goedgekeurd, getest met de piep van Gijzen, de sigaar van Wirtz en de aansteker van de duvel. Ik zing een geleerd van een eikamlites, die nederig me mag blijven en ze kregen nu adres. Ook al was voor de stumke van de sorry. Ook al doerde ze de noodklok, nee het kon zo lang niet meer, ze moest weg. En dat ik pie, na al die lange jaren, zeker voor zo'n ei begin. Ook al doerde ze de noodklok, nee het holde lang niet meer, want het klooster was verkocht. En het project ontwikkelen, ze moest weg, ze moest eruit. Zo behandeld mond op Karel weer een goddelijke broed. De gemeenteraad en brandweer, ja die waren het ganzins. Want het was zo vuurgevaarlijk, ja dat vonden ze niet. Ze moest weg, ze moest eruit. Na een maandenlang discussie kwam de raad toen een besluit. Ze kreeg toen nog een zo'n mesje in die grote kathedraal. En dan ook als ze vertrekken, vind je dat niet een schandaal? Ze moest weg. En dat is pijn. Na al die lange mooie, zeker veel zo'n ei begin. Waar ze nu toch is gebleven, och dat weet me al niet meer. Maar het zal ons dan weer worst in, maar ik denk, wie's leven heel, ze moest weg. Het is mij allewiel get. Alles wat vroeger goed was, dat ook eens niet meer. Zo hard zoog het hier van de paters en de beginen. Nou, die kan ze nu met een kersje gaan zoeken. Maar wacht maar eens, me komt nog op de koffie. Dat schreef u op een briefje. Apropos, kersje. Ze gaan de Oliestraat verboeken. Het kapelke breken ze af. Het is geen antiek zet, man. Het is toch maar een stukje beton. Als je maar goed weet dat dat kapelke is opgericht door de mensen die na de oorlog terugkwamen uit Pruisisch en Friesland. Men beide zich daar uit dankbaarheid, zo wie zich dat toen hoorde. En men schonk in de trouwring of gooien armband voor een monstrans. Afbreken gaan ze het, schandalig. Ja, zuster. Ik heb me gebeten in het kapelke in de Oliestraat. En voor veel mensen
die daar bij Maria een kersje opsteken, is dat een straalke zon in een moeilijke tijd of eenzaam leven. Afbreken doen ze het. Ik kan wel janken. Het staat niet op de monumentenlijst. En wat krijg je verder voor terug? Winkels, coffeeshops, oi bibio, of wie de moderne kraam ook mag heten. Maar de gewone winst, die eens met Oslie vrouw wil praten, daar werd niet aan gedacht. Dat is ouderwets. Dat is niet van deze tijd. Afbreken doen ze het. Ja, mensen, dan zeg ik met recht, nu jank Maria echt. Dames, ik voel wel met u mee. Oh, Heurens, de grote snavel vult met ons met. Ja, dat zal wel. Ugh, breken ze niet af. Nee, en wegsturen ze doen zich ook niet. Zie je wel, ze brengt veilig genoeg zijn, of niet dan? Daar hebt u gelijk in. Ik mag dan wel een grote snavel hebben, maar breek me de bek niet open. Wieso? Bevelde de geen niet? Ach, mevrouwtje, hebben ze me toch zonder pardon tegen de gevel van het theaterhotel aangeplakt. Dat ziet toch niet uit, nietwaar? Nou, eerlijk gezegd vind ik dat jaren niet zo lelijk. Maar mevrouwtje, dat is wel ver beneden mijn stand. Toch, overal, ja overal sta ik op het hoogste punt, zodat de mensen mij ook goed kunnen zien. Wat een inbeeld. Ga toe maar eens gauw met die twee puntjes op de grond staan. Wat man, nog lager. U kunt me de bovenwindse bomen in. Dan ziet me geen mens meer en dan raak ik helemaal in de stress. Nou, hier zit alles goed te zien zo tegen de gevel aan hoor. Want gisteren zei nog een medezuster tegen mij. Kijk, heb ze de rare vogel weer. Zie je wel, daar heb je het weer. Daar kan ik mij nu groen en grijs aan ergeren. Wieso? Zo te zien staat je er nogal aardig gekleurd op. Dat zal ik je eens precies vertellen. Ten eerste halen ze me verdomme uit Suriname weg. Omdat de heren van der Valk een vogel op hun dak willen. En hun eigen vogel was niet goed genoeg. En dan plakken ze me nu tegen de muur. Dat noem ik discriminatie. En ten tweede, jarenlang heb ik mijn best gedaan, verdomme. Wat vergeef hem dus u. Om in dit land een goed imago op te bouwen. En dan noemen ze me nog altijd een vreemde vogel. Je reinste discriminatie, zeg ik u. Nou, nu komt het hier bij mij. En hoe maakt het is niet zo druk. Luister, de hoogste plaats is nog altijd van onze leveneerke. En onze leveneer zit hier nog lang niet, meneer de Toekan. En ten tweede, met discriminatie heeft al gar niks mee te maken. Alleen maar hiermee, dat Geer nu weet hoe uw plaats is. Ja. En dat is tegen de boer van het theaterhotel. En de gezangers. Goed gezag, zuster. En wat de vreemde vogel betreft, dat zal ik eens half niet uitleggen. Veer kennen hier in Remun alleen maar uilen, kitsuilen, nachtegalen, kakatoes en Gerritje. Ja. Een toekan hebben veer in Ooststadje nog nooit gezien. Daarom zit Geer ook nog een beetje vreemd voor ons. Luister maar. Levens door de stad, het was een schone dag, want het weer was schoon en zurk aan de kop. Ik keek op eens naar boven, wist niet wat ik zag. Een vogel met raffaire op de kop. Het was geen uil en geen kakatoe. En ik zag nog bij mezelf wat zinnig nu. Het weer ook een vreemde vogel in de stad gezien. Zit ik nu en schouw ook een dit op vanaf. Het
is echt de eerste keer dat ik de vogel zie. Hij ruikt van alles, maar hij ruikt nog niet al laat. Ik vroeg me af, wat moet er weer met hem beginnen? Met zo'n vreemde vogel is wel even winnen. Heb je ook de vreemde vogel in de stad gezien? Zie ik me nu en schouw, hoe komt dit toch vanaf? Als ze nu met vastelovend weer de stad ingijs en de kiek staan naar de verre van de prins. Denkt dan altijd bij zichzelf dat dat zo blijven mag, want dat is toch wel ons allerliefste wens. Over een ulis of een kakatoe. Denkt dan altijd bij zichzelf wat zussen nu. Heb je ook de vreemde vogel in de stad gezien? Zit me nu en schouw, hoe komt dit toch vanaf? Het is echt de eerste keer dat ik de vogel zie. Hij ruikt van alles, maar hij ruikt nog niet al laat. Ik vroeg me af, wat moet er weer met hem beginnen? Met zo'n vreemde vogel is wel even winnen. Heb je ook de vreemde vogel in de stad gezien? Zie me nu en schouw, hoe komt dit toch vandaag? Je hoort het nu. Gemeun is niet meer wat het geweest is. Er is het vuil afgebroken. En wat nu geboet is, dat zal ook wel geen architectuurprijs krijgen. Behalve de nu oranjerie. Daar ben ik jaloers op. Mich, de gooie leeuw, hebben ze vergeten, denk ik. Mijn leus of hoort niks meer over mij. Sjaak en Harry zachten vroeger dat ik piep zou worden. Maar dat zal er nooit meer doorgaan. Daarom heb ik zelf maar een schep bedacht. Get wat Remun niet meer heet. Ik weer een nachtclub. Het werd heel schoon. Daar kreeg van, dan val ik nog in een kooi aan. Geer komt toch ook zeker? Ik klei het aan wie de Moulin Rouge. Fine champagne, lekker eten, danseressen met van die heel schoon lang been. En Franse muziek. Tje morgen tussen de teufeltjes met de kwetsbuur. Voilà, kijk eens. Dat doen die, Marie, Sophie en Annemie, met Margot, Cadeau, voor Vroei in de show. Dat doen die, en gaat nu maar een slag op zien. Kom Milko, dan wie blijft weer met de popo. Dat doen die, Chérie, met veel pikanterie. En bravo, of zo, weer dit gekleurd tableau. Dat doen die, merci, met heel veel sympathie. Apropos, hallo, de gooie leeuw en co. Samba, samba van de neerslag.
Champagne and wine, bubbles in my head. You're so divine, he said. And holding my hand, he promised me heaven. Boy, what a sweet, sweet night. Champagne and wine, bubbles in my head. We dance the night away. Holding me close, in you I surrender. Boy, what a crazy night. He kissed me softly on the porch that's by the sea. Told me his life has been empty before me. This kind of love is the kind that lasts forever. Why did it have to end so soon? Champagne and wine, bubbles in my head. You're so divine, he said. Moonlight in your eyes, I always remember. Boy, what a crazy night. Champagne en wien, barokes water, tätsch mal zu viel Musik. Die Suche scharf und heidert für later. Du ragst ganz sanft Schlaf. Meinst du dat voor die goed zijn? Maar joh, in de gezet stond 2 glazen wassers gezocht bij de Galileo. We zijn wel veel schoon voorgevels, maar heel weinig ramen. Oh, Memke, du bist natuurlijk zo, hè? Du bist natuurlijk zo als je op je letter stuit, dat de tier of de panter dik in die komt zelf, weet je wel, bieden. Kom Junke, pak de zin en de trekken en gang eens aan. Ho, wacht eens even. Wat wordt dat hier? En doe dan met die lever. Dadelijk heb je hier alles in de puin. Wat doet je hier eigenlijk? Ja, je hebt toch om 2 glazen wassers gevraagd? Nou dan, er staan 2 experts op het gebied van glazen wassen. Kan eigenlijk met 3 glazen uit nog wel zien. Oh ja. En het weer klaar zijn, dan zal ik gaan of ze naar binnen of naar buiten, kijk ze dus toch niet. En daarbij weer zijn heel discreet. Discreet? Hier. Oh, weer vertellen bekend haast nooit nemen schat wat ze zien. En weer zien gaat als je op die letter staat. Allemaal naaksigheid. Ja, we vertellen er alleen bij Bram en de stamtafelheuvel. En verder vermoeden we er nergens over. Maak het maar een schrap weg, groente schrappers. We hebben mensen gevraagd voor achter de bar glazen te speulen. En Geert de Wit, hier kunt alleen maar voor de dag glazen leeg maken. Weet je wat je doet? Gaat maar naar het stadhuis, daar hebben ze nog mensen nodig voor een zuiver zicht over de gebeurtenissen in de munt.
the jungle are living some little men and women. They are our past. And maybe they are our future. ons gaan zitten. Moeten wel alles goed kunnen zien. Wacht, daar zijn nog 2 plaatsjes vrij. Laten we daarheen gaan.
zo. Dat moest die vrouw eens weten. En die daar, kijk die daar, als ze die daar zien zitten. De toekomst van De slampampers van de nacht, zoals ze menen. Wieso? Ja, overdag liggen ze er net te stinken. En s'nachts, dan beginnen die pas te leven. Maar wat doen die dat van? Dat kost toch heel veel geld? Ja, hoe die dat van dood, dat weet ik niet. Maar die doen in ieder geval geen fluit. De hele avond gaan ze uit. En dan drinken ze whisky en cognac en wien en port. Want bier, dat vind je ze te ordinair. En pa, die betalen. Jawel, de jeune riche van Remun. Met studiefinanciering. Stil, Heidi, stil. Ik geloof het gram hier heet. En nu, dames en heren, we hebben veer kosten nog meter gespaard om terug te kunnen contracteren uit Klein Parijs, neem eens meer en neem eens minder als Jacques Richard. Anton van der Rieken. En de mooie roester. Ze staan op, zo rond je oor of 4. Ze ontbijten met een glaasje beer. Ze gaan uit, omdat er toes niks wacht. De nutteloze van de nacht. Het gedruigt zich arrogant, omdat het schone borsten heet. Hij, zeker en charmant, omdat zijn vader hem dat zei. De onmacht is haar grootste kracht. De nutteloze van de nacht. Kom dans met mij. Vriendin, kom hier. Kom hier. Nee, blief. Kom dans met mij. Laat ons dansen, lief aan lief. Ze kleien zich heel chic van top tot teen. Ze laten zich in iedere nachtclub zien. Ze nemen zich bedreuf in acht. De nutteloze van de nacht. Ze bespreken zonder in de poëzie die geen van haar kind, de roman die geen van haar schreef en de vrouw die bij geen van haar bleef. De grap waar u voornemens in slag. De nutteloze van de nacht. Kom dans met mij. Vriendin, kom hier. Kom hier. Nee. Blief. Kom dans met mij. Laat ons dansen, lief aan lief. In leeftijd komen ze zoveel tekort. Ze was toch o zo zacht. Ze drinken nog een laatste port. De nutteloze van de nacht. Ze nemen nog een laatste joint en komen dan weer to the point. Ze dansen hun laatste dans. Ze hebben hun laatste chance. Het laatste vertreed, de laatste klacht. De nutteloze van de nacht. Kom jank met mij. Vriendin, kom hier. Kom hier. Nee. Lief. Vriendin, kom hier. Laat ons janken, lief aan lief.
de nutteloze van de nacht. Met zo'n lang been. En niet nou van die kromvoetbalkneuk. Dan laat ons die meisjes maar zien. Ja, ja, dadelijk. Drink eerst maar een schep. Wat zal het zijn? Beer natuurlijk, Pruisen. 1, 2, 3, 4. Kasper, 4 beer. Doet maar een stenen put, hoeft niet te verlinnen. Hebben ze ook wat zoals Aber zeker, Hans-Willy. Wat voor een bruiskind zongen. Ik heb wel alleen maar kei gehakt bij een hel eier. Hebben ze geen wols of frikandellen etwas warmes? Nee. Aber wenn sie in een halbe Stunde op de kei gehaktbal gaat zitten, dan hebben ze wat warmes. Strikvergadering van het CDA. En stijst toe ook op de lease voor de Tweede Kamer. Wie niet? Stijst toe op de lease voor de logeerkamer. Fräulein, gibt es hier ook Striptease-Girls? Ja, zeker, die komen gleich. Die zijn even oud als ik. Zie je net? Nou, ik was ook nog met een striptease kietje met rap. Hij zal toch eerst even af moeten rekenen. Kasper, bereken niet. Alsjeblieft, mevrouw. Van de afgelopen maand. Ach, heur eens wat Erika Terpstra zegt. Betalen. 300 piek. Nou, zeg maar dat ze morgen terug en ze gaan doen huis. Dan zal er toch minstens op borg moeten laten hier. Misschien een horloge of de ring. Of de kleier. Misschien zijn zoon. Veer, als hij alles hoede wat er nu aan heeft, dat is nog geen 100 gelden. Ja, maar dat is de mensen al een schat. Witsen schat waard, joh. Dat doe ik maar een zoet. Kunnen veel vrouwen zien wat voor toe ze allemaal missen. Ja, herzlich, wir bekommen Striptease. Ich bin einer der Chippendales. Aber immer. Aber immer. Als het dan toch moet, dan maak ik er ook nog een schoonheid van, hè.
zit de kieker van de nacht. Geert vliegt de doos. De douchekop. Oh, Weer vertel u eerst wat er niet in die doos zit. Geen toekan. Oh, geen diepvriesmussen. Geen cd'tje van Jeu Moore. En ook geen vriekaartjes voor het straatvarken van 2010. Geen vuurvaste karmelites. En ook geen brood van naad. Maar, wat zit er dan wel in die doos? Wat geeft Stadsvastelavondvereniging er nu op? Aanbieden aan zijn sponsors? Wat is het er nu al waard? Dat er zoveel mensen en zoveel bedrijven over de brug zijn gekomen. In de doos zit niemand meer en minder als de enige echte, niet te overtreffen, ongelofelijke Crazy Racy. En Doris helpt van Spanje met al zijn Spaanse franje. Doris, zeg Doris, olé. Hij geeft nog in de fiesta, en 's middags eerst siesta. Dan gaat de jongen op stap, holla die. Ai, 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 ai. Zeg Doris, wat best u mich toch een stomme kloris. Vandaag of morgen zit u in de soos. Zeg Doris, geef dich om die temperament. Ai, zeg Doris, geen wonder dat die vrouw nu van Doris. Die leert ik dadelijk toe wel even morgens. Zeg Doris, waarom zijn een echte fan? Olé, en Doris helpt van vrouw nu, dat is voor hem toch niet nu. Zeg Doris, olé. Het leest er die zwarte, die zuiter dat mijn parten. Daar vulde zich wie een cavalier. Ai, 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 ai. Zeg Doris, wat was u mich toch een stomme kloris. Vandaag of morgen zit ze in de zomer. Zeg Doris, geef dich om die temperament. Ai, zeg Doris, geen wonder dat die vrouw er nu van Doris. Die leert zich daar en toe zo even morgens. Zeg Doris, waarom zijn een echte fan? Ram op! Toen best toch niet bij machten om al die lange nachten. Zeg Doris, olé. De feesten en de soepen, dat nog hoe ze kroepen. Nou dan kriegst u van mij ook de congé. Ai, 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 ai. Zeg Doris, wat was u mich toch een stomme kloris. Vandaag of morgen zit ze in de zon. Zeg Doris, geef me om die temperament. Ai, zeg Doris, geen wonder dat die vrouw er nu van Doris. Die leert zich dadelijk toe zo even morgens. Zeg Doris, waarom zijn een echte fan? Ai, ai, zeg Doris, wat was u mij toch een stomme kloris. Vandaag of morgen zit ze in de zon. Zeg Doris, geef me om die temperament. Ai, zeg Doris, ik wonder dat die vrouw er nu van Doris. Die leert zich dadelijk toe zo even morgens. Zeg Doris, waarom zijn een echte fan? Kom noes, ja. Hop, hou af, de neuzelen.
heel even snel gaan vertellen. Kijk, Veer en Van der Valk zijn niet zo blij met dich als mijn club. Eigenlijk is dat concurrentie, hoor Jacques. Jo. Dat dacht ik. Dus, Geer, kom mij vertellen dat ik ook hier met me moet zeggen. Zo'n vriend zit Geer, wat moet ik doen? Wat voor die veel de oorlog al gezag hebben. Doe weer piep en baas over de beestenbuik. En dan moest ze van me doen. Oh, daar heb ik natuurlijk niks op tegen. Dus ik hoef niet naar de dierentuin voor. Beesten. Nee. Vrouw Vogelen, de nieuwe naam voor dich. Stadsbibliotheek Le Lion Lison. De lezende leeuw. Geer zit veel te goed voor mij en voor Remuun. Dank je. Kijk, ook al woorden weer een bench. Ja. Luister, Remuun, blijf voor stad. En in een diep van 10 miljoen, die gunnen van alle lui in Remuun. 10 miljoen? Juist was het nog 9 miljoen, eerder was het nog 6 miljoen. Jongens, alsjeblieft, joh, inmiddels zitten we op 13 miljoen. Ja. Maar ja, het is en het wordt de schoonste biep van gans uit Nederland. En dat moet rustig een paar centen kosten. Niet dan, hey. Dat moet gevierd worden. Marijn, breng ons nog een flesje champagne. Ja. Ik, de aaie, gooie leeuw, weer moderne biep. En daar moet de veer op drinken. Dat over, ja. Nou, dat komt goed uit. Dan komen we er vanavond in een hele hoop feliciteren. Wieso, Wim Kump dan? Ja, die van de Nuur. Hier had die zo verschrikkelijk goed gesponsord dat de grote Nuur ook een klein bezoek brengt. Luister, daar komen ze allen. Dus weer. Hartelijk dank. En zo zijn we bekend aan het eind van deze avond gekomen. En voordat ik dadelijk ceremonie protocolair begin, wil ik u nog het uitleggen. Want Geer zit ook nu in het huis, Veer ook. Maar zoals de traditie bij de Nuur is er ook dit jaar een derde bedrijf wat in de zalen aan de rechterkant van de hal werd gehaaien. Boven op de eerste verdieping. Er is nog een gans programma met optreden van verschillende artiesten. Ik heb begrepen dat daar later op de avond ook nog Lester Om haar opwachting zal maken. Dus je kunt Urloon nog op, gang nog niet weg als we dadelijk deze zaal verlaten. Veel dank Geer en ieder die aan deze avond heeft metgewerkt. En bij een ceremonie protocolair nemen voor uit het ganse scala van mensen die daar aan metwerken. Van changeurs tot schrijvers, tot mensen van de techniek, artiesten en muziek, nemen voor de ene. En dit jaar doen we dat ook. Een aantal jaren geleden hebben we als herinnering aan onze vorst Rijn de orde van vorst Rijn ingesteld als dank voor artistieke prestaties. En ik zou nog Geer Lies Silkes op de bühne willen hebben. En dan de Butenmars.
gedaan. Het schreef voor de kindermiddag en het uit ook voor de Bonteavond. Ik herinner mezelf dat het voor mij, toen ik prins was in 1980, een tekst had geschreven voor de finale van de avond. Lies is zo immers die op de achtergrond staat en wil staan, maar die veer op een avond als vanavond geer in die schijnwerpers zitten die hier in deze zaal zijn en met uw applaus bedanken. Maar ook Lies, door dich toe te kennen de orde van Vorsrijn voor datgene wat ze in al die jaren voor de uur hebt gedaan, in de hoop dat ze het ook nog heel lang zo kunnen blijven doen. De orde van Vorsrijn voor Lies Hillekes. De medaille, mensen. Leef lui, met een warm hart kijk ik naar Lies. Puur om onze humor. Net de ene kleine kwinkslag over de schmink die hem daar van het gezicht afloopt. Dat is toch typisch. Nou, toch nog even van deze plaats. Van harte gefeliciteerd met die eredetmanschap. Waarom zeg ik dat? Eigenlijk, en dat is eigenlijk een grondregel van dich, zo heb ik ze geleerd de laatste weken. Niet de morgen, maar de weken. Dit soort bestuurlijke zaken moest je niet op de bühne doen. Bestuurlijke zaken duizen in een apart protocol. Op de bühne eerste mensen die verdienstelijk zijn met hun artistieke waarde. Ik denk dat het aan zich een waarde is dat de bestuurder voor heeft besloten Lies deze medaille Vorsrijn toe te kennen. Als jonge prins, als verse prins, pas van 10 januari, heb ik eigenlijk het laatste gedeelte van het spel, wat uiteindelijk hier vanavond voor gepresenteerd is, metgemaakt. En toen ik zo links en rechts in al die verschillende lokaaltjes in Remun ging kijken, zelfs in Herten, ging kijken hoe gerepeteerd werd en dacht van, weer dat gaat. En hier ging het erop en daar ging het dronger. En zo wie zich die weken vorderde, viel dat hele spel als een puzzelke in elkaar. En het onderdeel van het hele puzzelke, ik heb ze vanavond gezien, dat is uit die kloonmachine. Dat waren die kloontjes. En die kloontjes, dat is mijn dansschade, hier staan ze. En als de prins zijn eer wil bekennen aan het publiek en een gezelschap, of doorwoeder een serenaadje wilt gaan brengen, dan beter de dans aan. En wem kan ik de dans beter aanbieden als u allemaal hier in de zaal. De tweede avond van onze schitterende bonjeavond. Alle medewerkers, hier jonger in de bak, boven in de bak. Herke Pijlmeister. De dans van de damesschade.
En Geer Uule, help me eens om die beuk één voor één op het schaap te zetten. We pakken ze één voor één. We pakken nu alles op geen één. We gaan gewoon door tot de laatste oor met elkaar. Met elkaar, met elkaar. Er werd nu onmiddellijk gestopt met gezeur en het geklaag. Het werd echt een schone dag. Ik zeg, hey, kijk eens naar boven. Daar is geen wolkje aan de lucht. Het probleem is heel ver gezocht. Want we pakken ze één voor één. Of dat ze nu groot zijn of heel klein. Want als ze alleen niet meer verder kunnen, zijn ze elkaar. Heb ze elkaar, we pakken ze één voor één. We pakken nu alles op geen één. We gaan gewoon door tot de laatste oor met elkaar. Met elkaar, met elkaar. Want vriend, die laten ik nooit gans alleen. Ik ben want we pakken ze één voor één. Of dat ze nu groot zijn, veel klein. Want als ze alleen niet meer verder kunnen, ze elkaar en ze elkaar. Pakken ze één voor één. We pakken nu alles op geen één. We gaan gewoon door tot de laatste oor met elkaar. Met elkaar, met elkaar. Hey, zo'n vastelavond. En ik ben het eerste boven. Hop, hop, hop. Hop, met die bal.